veel bezoekers van de pitlane, van posters en de dames ook die daar voor de pitboxen staan. Maar ze maken heel veel foto's daar in die pitboxen die ook voor deze collega's natuurlijk open goed staan. Van Yamaha met die mooie witte, maar ook website. Dus wat dat betreft zijn de mogelijkheden ook